Weet jij zeker dat dit kind van mij is? Dat jij zoiets vraagt? Suus. Suus is een briljante student, uitmuntend in de beta-vak. Oh, ik geloof het echt meteen hoor, dat ze heel goed is in optellen en vooral aftrekken. Ah. Wie ben jij? Ik kom Boris uitlaten. Hallo. Jullie zijn de kerstverse ouders. Nee, de vader die ligt bovenop Suus. Het trauma van mijn bevalling weg te rampen tampen. Allemaal leuk en aardig, maar ik ben geen alleenstaande moeder. Dat is gewoon nooit mijn plan geweest. Soms lopen dingen gewoon net anders. Is er nog iemand die naar de edit kan kijken? Ik heb al naar het materiaal gekeken. Dus het lijkt mij logisch dat ik hem even oppak. Mijn schatje, hij komt wel. En tot die tijd moet jij gewoon een beetje lol maken. Leuk, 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 leuk. Ga helemaal los. Wauw. Doe maar lekker Saint-Tropez. Je bent oranje. Jij dacht natuurlijk dat de dresscode Happy Hooker was. Leuke kleur ook. Ben je verkleed als wortel? Ik wil gewoon die tatoeage van hem, die wil ik gewoon helemaal afleggen. Er is geen andere plek waar. En ik wil iets wat lief en leuk is en heel erg spannend. Dat is de vrouw waarom die bij ons wegging. Als je altijd blijft schrijven. Voor het eerst in mijn leven weet ik gewoon wat ik aan het doen ben en waarvoor. Als Pieter terugkomt, moet je hem nog een kans geven. Op de liefde dan maar. Ik wilde alles voor de winter. Leek zo licht en warm. Zo onbezorgd en volgens plan. Maar alles is zoals het zou moeten zijn. Want alles is zoals het zou moeten zijn. Hola, señoritas. Soy Juanito. So you beautiful ladies like banana? Yes, I want to go on your banana. Hey, en Barry dan? Ja, manana, manana. Alles is zo mooi. Het zou moeten zijn.